Durante lo cual estava a reunião de EPCO aqui na Corsol, nós temos a oportunidade de conversar com diferentes membros de Eerste como também Tweede Kamer. Para que não conta nós que está na ponência e o tema que está hopicaente na nossa Isla Aruba é o tema de matrimônio de mesmo sexo. E membro de Eerste Tweede Kamer conta nós com Nantawak a situatie. Laten we bespreken waar het pijn doet en laat iedereen zich er ook over uiten. Dat is ongelooflijk belangrijk. En dat moet in het land zelf. Dus dat in Aruba nu die discussie is, overigens niet voor de eerste keer, ik kan me het al eerder herinneren, maar dat die discussie is goed. Want het is een probleem of een onderwerp waar in Aruba heel verschillend over wordt gedacht. Bespreek er maar over. Ik ben zelf een groot voorstander van het homohuwelijk. Ik vind dat alle mensen gelijk zijn. Maar je kan er ook anders over denken. Dus goed dat dat in Aruba speelt. Ook goed dat de rechter daar, als de rechter aan zet is, aan de beurt is, een uitspraak over doet. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat verder gaat. Politieke discussie dat de rechter in de stoel van de statenleden wil zitten om deze beslissingen te nemen. Dus daarom gaat de overheid ook in cassatie. Wat vind je van deze uitspraak van de Arubaanse politicus? Ja, die discussie hebben we soms in Nederland ook. Als de rechter een uitspraak doet over zaken waarvan de politiek zegt, daar gaan wij over. Maar de rechter die is 9 van de 10 keer, nou misschien wel 999 van de 1000 keer, heel voorzichtig en zal niet snel in de politieke arena stappen. Die rechter zegt alleen maar iets over dit soort moeilijke onderwerpen als daadwerkelijk onderwerpen aan de orde zijn waar de rechter over gaat. En dus in dit geval geldt dat bijvoorbeeld rond het Mensenrechtenverdrag, artikel het EVRM, waar ook Aruba aan gehouden is. Premier Rutte zei aan een van de Rijksministerraad dat hij de eilanden niet kan dwingen om homohuwelijk te accepteren. Ja, dit is aan de landen, dit is aan Aruba in dit geval. Behalve als het natuurlijk in strijd is met wet en verdrag. En dat is de discussie of de rechter er wel of niet over gaat. En de rechter heeft gezegd, ik ga erover, want dit is in strijd met verdrag. Dat verdrag geldt voor het Koninkrijk. Dat Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens, EVRM. Dus dat is de enige weg waarop Nederland ook er iets over te zeggen heeft. Want niet alleen Aruba wordt erop aangesproken als het in strijd zou zijn met het EVRM, maar het hele Koninkrijk en dus ook Nederland. Maar ik vind het heel goed dat die discussie in Aruba wordt gevoerd. Aruba moet discussiëren over het homohuwelijk en hopelijk ook invoeren. Dat werkt altijd beter dan wanneer Nederland zegt, jullie moeten dat doen. Jeroen recuerda que está actualmente miembro de Eerste Kamer, tempo ha fungido como juez de nos isla y está conocido con la situación de lo cual está viva en comunidad caribense. Pero no eso, sino también miembro del Parlamento para lo cual está Tweede Kamer de Holanda, para la misma fracción que está del partido de Mark Rutte, que está actual primer minister, señora Marielle Paul, también está conversar con nosotros y nos apunté si tiene hasta dualismo en el pensamiento de VVD. Recentelijk heeft mijn collega Kamminga daar ook vragen over gesteld en aandacht voor gevraagd. En ook andere parlementariërs in Nederland. Wij vinden het ontzettend belangrijk dat is een burgerrecht, dat je kunt zijn wie je bent, kunt houden van wie je wil. En dat je dus ook in vrijheid dat kunt beleven. En dat is een fundamenteel recht. Dus wij hebben zorgen dat dat nog niet overal volledig zo is. Maar het is een beetje verschillend wat de minister-president van Nederland heeft verteld gedurende een persconferentie. Dat de Nederland niet de eilanden kan dwingen om de homohuwelijk te accepteren. Dat klopt, nee dat klopt. Maar je kunt wel je zorgen daarover uitspreken. En dat is volgens mij heel duidelijk gebeurd. Maar het is niet dualistisch dan? Als dat er niks aan de hand kan gebeuren. Dat misschien de rechten niet in de eilanden dezelfde zijn als in Nederland. Dat snap ik. Kijk, maar uiteindelijk is het wel zo dat we ook met elkaar hebben gezegd dat het bij de vrijheden van een mens hoort. Hè, dat je kunt zijn wie je bent, houden van wie je wil. En uiteindelijk dat dus ook de homorechten daarin gerespecteerd worden. De andere banda, fractie D66, senhora Jorine Huite, que também está de origem de São Martin e conhece com a isla te pensa de tema aqui, tá a opinião que não prolaga o tema aqui by sim mas.
Over verschillende onderwerpen is er dus discrepantie. Ook over het thema met betrekking tot het homohuwelijk. Daarin heeft Nederland natuurlijk al wat dat betreft al veel eerder daar de progressieve standpunten en openstelling voor vastgesteld. En ook bepaald dat het natuurlijk op basis van gelijkwaardigheid en antidiscriminatie natuurlijk ook een belangrijk recht is van een ieder. Wat dat betreft ook inderdaad, ja, best jammer en teleurstellend natuurlijk dat die cassatieprocedure wordt afgelopen. Maar tegelijkertijd moet ik ook zeggen, in Aruba is er ook een initiatiefwet natuurlijk ook gaande. Dus ik beschouw het toch als hoopvol, maar een reden om ook altijd vooral met elkaar in gesprek te zijn om te zien wat speelt er. Hoe kijken we tegen zaken aan en welke zaken zijn erin gemeenschappelijk. Je kan er het openstellen van een homohuwelijk in benoemen. Maar ook andere onderwerpen met betrekking tot inderdaad vervuiling en risico's voor gezondheid. In hoeverre dat hetzelfde is. Er is ook zoiets als interne aangelegenheden waar de landen zelf over gaan. Dus dat moeten we daarin ook erkennen. Maar tegelijkertijd zijn er ook internationale verdragen waarvan je hoopt en ook steeds meer bevestigt dat je daar meer gezamenlijk in wil optrekken. En als je daar gezamenlijk in optrekt, hoop je ook dat het zich vertaalt naar beschermingsregels met betrekking tot gezondheidsrisico's of beschermingsregels met betrekking tot gelijkwaardigheid van andere mensen en de groepen waar we het over hebben met bijvoorbeeld inderdaad het openstellen van een homohuwelijk. Het IPCO, het Koninkrijk, is denk ik een levend en in actie. En dus niet altijd van de ene op de andere dag met problemen op te lossen. Maar het gesprek is de start. En dat geeft dan ook weer een betere basis om te zeggen, kijken we er hetzelfde naar. En hoe kunnen we er faciliteren dat we daar gemeenschappelijkheden meer in afspreken. En dat is wel altijd mijn intentie in de IPCO's waar ik tot nu toe aan heb deelgenomen. Betreurt u niet dat een homopaar niet op het eiland kan trouwen, maar als ze ook de Nederlandse paspoort hebben? Dus dat er is een soort dat ze niks kunnen aandoen, dat het niet dezelfde situatie is in Nederland zoals in Aruba en Curaçao. Het is niet dat ik dat niet betreur. Natuurlijk is dat onze partij, mijn partij, streeft daarnaar. En dat zal altijd onze inzet zijn. En daar hebben we ook in Nederland voor gestreden. En betreuren is inderdaad een woord wat we daarin bevestigen, dat we dat jammer vinden. Er zijn nog meerdere onderwerpen waarin dat inderdaad teleurstellend is als we daarin uit elkaar lopen. En is dat dus de reden om met elkaar het gesprek op te gaan? Ja. En meer commitment in te vinden? Ook. En elkaar te ondersteunen waar dat nodig is? Dat ook. Subanda, miembro de Tweede Kamer, Silvana Simons, de origen de Suriname, da sinti na final, meester ten en cuenta tu opinión riba el tema aquí y no por así sin más imponer riba e isla. Bijeen is een hele progressieve partij voor wie mensenrechten aan de basis van onze ideologie staan. En dat houdt natuurlijk ook in zaken als het homohuwelijk. Tegelijkertijd moeten we oppassen dat we niet vanuit een emancipatie die in Nederland al eerder is ingezet, eisen gaan stellen en een natuurlijk proces van emancipatie verstoren. Bepaalde zaken dwing je niet af, die faciliteer je. Je praat daarover met elkaar. En nogmaals, wie mensenrechten als uitgangspunt neemt, zal uiteindelijk komen tot de conclusie dat het aan ieder vrij staat lief te hebben wie die lief wil hebben. En dat daarmee ook rechten als een huwelijk geborgd zouden moeten worden. Het gaat vooral om de verhoudingen en de manier waarop je tot consensus komt. Ik denk ook dat je een dergelijk verschil weg moet nemen. Nogmaals, het is altijd een precair proces. En Nederland heeft haar eigen proces doorlopen. Hoe breng je een eigen proces samen met iets dat simpelweg geregeld moet worden, mensenrechten? Dat is een ingewikkeld en interessant gesprek. En ik ben in ieder geval blij dat het gevoerd wordt. Maar Nederland kan niet de eilanden dwingen. Nederland heeft op geen enkel gebied, vind ik, het recht andere landen tot iets te dwingen. En nogmaals, emancipatieprocessen zijn een precair proces. En zullen ook nooit landen onder dwang. Dat moet gedragen zijn. Niemand heeft iets aan een homohuwelijk. En je gaat trouwen hier op het eiland. En er is geen, hoe moet ik dat zeggen? Laat ik het anders formuleren. Ook Nederland is niet gedwongen om tot bepaalde emancipatie te komen. Ook dat is een proces geweest dat Nederland met zichzelf heeft mogen voeren. En dat conflicteert, dat is absoluut een feit. Dus daar zullen we met elkaar een juiste weg in moeten vinden.
opinión un poco dividir para el tema de matrimonio de mesmo sexo en Isla de Aruba y Curaçao, para lo cual el miembro de la Eerste y Tweede Kamer, el único cosa que sí, seguro, tiene un mensaje duidelijk para Isla, que una mesa está abrir, para si aquí llegan a consenso con ambos bandas de medalla. Amita Marcos Espinosa voor die Willemstad Curaçao para 24horas.com. Nos te prometen noticia.